om een Q&A. Waarom was de zwembadvlog verwijderd? Nou wel, omwille van de privacy redenen heb ik die moeten offline halen. Dan hebben we nog RBN. Als je 6 konijnen hebt en je hebt er 4 geslacht, hoeveel heb je er dan nog? Ja, 0. Kan je deze ook pruimen als eten geven? Huh? Mijn vriend Finn, Jeremy, is een grote fan. Kan je hem een shout-out geven? Bij deze is dat ook gebeurd. Hoe ken jij Frank Molnar? Hoe ken ik Frank Molnar? Via Chunk TV. Ja. Ook had hij ook vroeger Game Power en al, maar met Chunk TV heb ik hem echt beter leren kennen. En we hebben daar ook een auditie gedaan voor bijvoorbeeld bij Chunk TV te mogen werken. Maar dat is jammer genoeg niet gelukt. Ik sta in vuur en vlam. Is ook die filmpje. Wist niet dat jij ook kende. Ja, ik ken die echt goed. Dan heb ik ook in de studio's gezeten, ook van Chunk TV, toen ook bij Dirk Moerman en Pablo Eekman. Steven Oppen, wie is de hacker die jouw poepfoto's op Discord zet? Heb jij die dit... Hoe heb je dit opgelost? Ik heb iets afgezet op Discord en blijkbaar heeft het geholpen. Dus, fingers crossed. Heeft Bea nog steeds last van hooikoorts? Ja, dat blijft hooikoorts. Dan Juicy HD. Hoe komt hacker aan foto's van jou? Omwille van dat ik ook op een verkeerde website heb gezeten. En ja, sorry ervoor. Daar wordt dat soms wel eens verspreid. Nee, het staat niet gewoon publiek online, maatje. Nee. Dat is niet waar, de DC. Dan, e-mail. Je zit al jaren te klagen over uw maag. Misschien moet je eens kijken. Moet je eens kijken naar wat je in uw maag stopt. Maar dat doe je nooit nu. Dus maagpijn gaat voor altijd zo blijven. De enige wat jij eet is eclairs. Niet waar, want dat is al heel lang geleden. Chocomelk. Is ook al even geleden. Choco sandwiches. Niet zo lang geleden. Chocokoekjes. Niet zo lang geleden. Nutella melk. Wel heel lang geleden. Maat, denk toch eens 2 seconden na. Ja, ik weet het. Ik gooi iets te veel chocolade in mijn maag, denk ik. Nu gaat jij zeggen, ik zal gezonder eten, maar dat ga je niet doen. 2 glazen water drinken per dag is niet gezond doen. Ik weet het. Hoe ik dat ga oplossen, ik weet het niet. Ik weet het totaal niet. Ik moet mijn eetgewoonte toch eens te goed onder controle krijgen. Hoe? Ik weet het nog niet. Ik ga dat eens bespreken met de dokter, want ik moet morgen toch sowieso terug naar de dokter gaan voor controle. Dan Smurf. Hallo Jumbo Bimbo. Weer even geleden. Heel druk bezig geweest, want ik was mijn tanden 20 jaar lang vergeten te poetsen. Oké. Hoe gaat het met jou? Ik heb gehoord dat je ziek bent geweest. Waar ben je deze keer tegen gebotst? Of was het hooienkoos? Veel hooi daar in Alken? Hier is heel veel hooi in Alken hoor. Ja. En ik ben ziek geweest. Ik ben nu nog altijd ziek, want ik heb nog altijd last van mijn maag. Ik geef dat eerlijk toe. Dat is nu al de 3e week dat ik er mee aan het sukkelen ben. Ik geef dat ook eerlijk toe. Wat is dat met baby eten dat je altijd eet? Alles lekker geplet zoals een klein kind. Is dat omdat je een probleem hebt met je tanden hebt? Nee. Ik vind het gewoon lekker. Punt. Ik vind het gewoon heel lekker. Heb je al ooit eens nagedacht over wat? Ik heb over veel dingen nagedacht hoor. Ik denk op reis dat gaan dit jaar maar twijfel tussen Puttam, Turkmenatis of Blankenbergen. Blankenbergen! Woe! België!
Ik heb een nieuwe drankje uitgevonden genaamd Choco Cola. Ik vertel hier niet het recept, want het is een geheim. Maar zou je eens willen proeven? Nee, dank u. Geen Choco Cola. Nee, dank u. Een pamper kan ook voor volwassenen zijn, maar daar krijg je vaak slechte reacties op. Wat is jouw ervaring? Als een oudere man een pamper moet dragen, dat is een hulpmiddel. Want dan hebben ze eigen problemen. Iedereen gaat dat misschien wel meemaken. De meeste deel niet. Maar sommigen wel. Dus, en daar moet je ook niet mee lachen. Punt. Aanleg. Welke dag van de week is je favoriete dag van het jaar? Ah wel, donderdag. Gaan werken. En dan gewoon van mijn wijk rechtstreeks naar mijn schatje gaan. En niet langs mijn ouders gaan. Oh, dan ben ik ook ietsjes vroeger ook thuis. En dan ben ik toch ietsjes langer bij mijn schatje. Ik ben zelf maar een burgerlijk ingenieur. Verdien dus niet het grote geld zoals jij. Hoe voelt het een ongelimiteerde budget te hebben? Ik heb geen ongelimiteerde budget. Ik geef dat ook eerlijk toe. Dan kipknots. Wat is je volledige naam en hoe oud ben je? Ik ben Dimitri Remus en ik ben 36 jaar oud. Waar ben je geboren en waar woon je nu? Ik ben geboren in Hasselt en ik woon in Alken nu. Wat voor werk of studie? Ik werk in Globergem voor bestikkering van landbouwproducten. Wat zijn je hobby's en interesses? Mijn hobby's zijn gaan zwemmen, wandelen en vloggen en gamen. En mijn interesses liggen, dus ja, ik wil mij verder op gaan studeren voor media. Maar ik weet niet hoe ik daar moet aan beginnen. Wat is je favoriete sport of sportteam? Zo ja, welke? Ik supporte voor Team Storm. En dat is een bowlingsport. En dat is een Amerikaanse sport. Wat is je favoriete boek en waarom? Als het strips mag ook zijn, jommerke. En waarom? Ik vond het leuk om te lezen en de figuurtjes erin. Wat is je favoriete film of tv-show? Zo ja, de welke? Familie. Oh, ze kunnen het echt zo spannend nu maken, ook richting de seizoensfinale. Echt, ze zijn heel goed bezig. Wat is je favoriete vakantiebestemming en waarom? En wel, waar ik het heel mooi vond, was het in... waar was het weer? Engeland. Oh, bij Alton Towers. Oh, dat was daar echt een heel mooi gebied. En ook Pleasure Beach. Oh, geweldig. Engeland. Moet je zeker naartoe gaan. Wat is je favoriete gerecht om te koken of te eten? Ja. Niet moeilijk, macaroni met kaas en hesp. Als je een supermarktkracht kon hebben, welke zou je dan zijn en waarom? Rekken vullen en aan de kassa zitten. En waarom? Ik doe het graag. Wat is het meest memorabele moment in je leven tot nu toe? Dat weet ik niet. Heb je huisdieren? Zo ja, vertel hem over hen. Oké, ik heb geen huisdieren, dus ik kan er ook niet over vertellen. Wat is je grootste prestatie waar je trots op bent? Wat mijn grootste prestatie waar ik trots op ben, is dat ik toch blijf doorzetten met YouTube. Mij krijgen ze niet klein. Voilà. Wat vind je leukst aan je werk of studie? Wat ik heel leuk vind aan mijn werk is dat gewoon landbouwbestikkering. Je zit ook met een leuke team samen te werken en daar wordt elke dag wel fun gemaakt. Ik geef dat eerlijk toe. Wat zijn je doelen voor de komende 5 jaar? Afbouwen met roken en met het andere. Echt waar, dat is mijn doelen voor de komende 5 jaar. En dan meer vloggen, meer vakantiebestemmingen gaan doen. Voilà. Wie is je grootste inspiratie of rolmodel? Grootste inspiratie is Enzo Knol.
Wat is je feit over jou dat de meeste mensen niet weten? Dat er toch nog een en ander veel achter de camera's gebeurt, zo gelijk ook dat ze Bea redelijk veel uitmaken. En dat het zo niet is. Want Bea is zo niet, want Bea helpt hier echt heel goed in het huishoudelijke taken. Wij doen nog heel veel, wij lachen ook heel veel achter de camera waar het niet op de camera staat. Dus, ja, dat is een feit wat de mensen niet weten over mij en over mij en Bea. Voilà. Hoe breng je graag je vrije tijd door? Door wat te gamen, door te vloggen, door op te schieten met Bea, op te schieten met mijn vrienden, noem maar op. Wat vind je het belangrijkste in vriendschap? Dat we heel vaak met elkaar afspreken. Ja. Ja. Heel vaak met elkaar afspreken. Dat we samen leuke dingen kunnen doen. Gezelschapsspelletjes spelen. Eens eentje gaan drinken bijvoorbeeld. Heb je iets spontaans gedaan dat je nooit zult vergeten? Nee. Dat weet ik niet. De rest van de vragen ga ik... Ga ik nog doen. Steven Noppen. Welke symptomen ervaar je bij ziek zijn? Ja, heel veel pijn in mijn buik en al. Hoe lang ben je al ziek? 3 weken nu. Heb je al eerder ziek gevoeld? Oké, dat snap ik niet. Welke medicijnen neem je om je beter te voelen? Dat is nu... ik zal het even erbij gaan nemen. Voilà, hier ben ik weer. Dat is Pripiran en Sulpiride. Voilà. Heb je koorts? Nee. Ben je misselijk? Ja. Heb je last van je hoofdpijn? Ja. Heb je al eens eerder een soortgelijke symptomen gehad? Ja. Zijn er nog andere gezondheidsproblemen waar je rekening mee moet houden? Rugsymptomen, want ik heb een afwijking in mijn rug. Ben je al bij de dokter geweest voor je symptomen? Ja. Voel je je beter of slechter sinds de eerste verschijnselen? Nee. Kun je normaal functioneren in je dagelijkse activiteiten? Nee. Denk je dat je oorzaak van je ziekte te maken heeft met iets met... wat je hebt gegeten of gedronken? Kan, want ik eet redelijk veel altijd hetzelfde. Heb je recentelijk gereisd naar een ander land waar je ziektes zou kunnen hebben opgelopen? Nee. Zijn er andere mensen in je omgeving die ook ziek zijn? Ja. Hehe. Oké. Doogie. Waarom staat dat veldbed altijd open? Ah, deze veldbed open... ja, als mijn maatje moest komen slapen of zo. En dat ik ook niet te veel lawaai maak als ik het hier terug moet openplooien. Kan je daar met 2 slapen? Want sommigen hebben maximum gewicht. Ja, daar kun je op 2 op slapen. En daar zit ook een maximum gewicht ook op. Dat klopt, Doekie. Hey Demi, waarom heeft Chrisje het gehad met Limburg? Daar gaan we niet over hebben. Viel mij ook op in de een van de vorige vlogs. Goedemorgen naar jou, schattige Bea. En goedemorgen naar Beertje. Maar naar jou, goede maatje uit Zandhoven. Meer, hoe komt dat? Jawel, we hebben nog altijd contact. Punt. En meer ga ik nog niet erover zeggen. Hey Demi, hoe heet uw huisdokter? Want die schrijft altijd meer ziekteverlof voor dan mijn dokter. Dat gaat u niet aan, Benny. Kobe, hoe lang is een shift op je werk? Dat is 2 uren, 120 minuten. Dan Dabo, ken je Erik nog? Een fan van lang geleden die zelfmoord gepleegd heeft. Ja, die ken ik ook nog altijd. En dat zal ik altijd wel onthouden. Vind je het zelf normaal dat je iemand zoals jij mag gaan stemmen? Iemand die op zijn lievelingskleur stemt?
Je hebt zeker op Vlaams Belang gestemd, zodat ik terug weg moet uit België. Ik heb daar niet op gestemd. Op welke andere partij dat ik heb opgestemd heb, dat gaan jullie niet aan hebben. Jullie moeten zien in de dingen. En dan, wacht, ken je Eddie de Frituurist nog? Hoe gaat het met hem? Ik denk dat het heel goed gaat met hem. En Eddie de Frituurist, die heb ik niet meer gehoord. Sla je Bea soms op de kont en... nee. Nee. Ik sla Bea niet. Zoals lichtjes wel, maar echt slaan slaan, nee. Heb je op BVDA gestemd? Kan. In deze video, ruim 2 minuten, zeg je heel raar. Kan je even uitleggen, AUB? Gen, Oh my god. Dat is een andere ding. Oké, dan gaan we gauw door nog naar de Q&A op YouTube. Ik ga even alles pauzeren nog gauw. Sorry voor geluidsoverlast. Voilà. Oké, de Q&A van YouTube. Voilà. De vlog 1836, die heb ik wel al gedaan, ja. Dan vlog 1837, 3 reacties. Benny, dus jij vindt die belangrijke spelletjes spelen dan een cursus gaan te volgen, Soeven? Fom. Dus die ook zitten naast te komen in september. Nu ben ik de handdoek aan het zoeken voor af te drogen van Fom. Dus die ook zitten aan te komen in september. Dus jij vindt belachelijke spuizen spelen dan een cursusgram te volgen. Oké. Okay. Dat is een hobby van mij. FOM, Frecomatic. Eddie. Hey. Smurf. Mooi geprosantineerd van jou. Dat wil zeggen uitgesteld en dat wil dan weer zeggen tot morgen verplaatst. Vergeet niet om tanden zeker 2 maanden dagelijks te poetsen. Ik heb juist mijn tanden gaan poetsen. Dan vlog 1838. 2 reacties. Benny. Hey Dimi, dat is shoppingcenter en Genk is niet in Weinigem. Dus je bent weer aan het liegen. Tegen je fans, daar ben ik eerlijk in. Echt, voilà. Bij deze is het dan ook rechtgezet. Boterhamvlogs. Jij hebt geen maagsfeer van stress, maar heel uw leven brol tevreden, makker. Dat kan ook. Dan zetten we aan een gameplay. Niks. Nog een gameplay. 1 reactie. 898 miljoen. Welke cheat engine gebruik je? Je hiervoor, Robin, Google het. Google is your friend. Dan 12 reacties op vlog 1839. Benny, hey Dimi, jij hebt de pronostiek juist. Heb jij een glazen bol? Nee. Jij zegt dat jij koeien hoort. Is dat omdat Bea langs u zit? Nee. Dan Lucas, waarom kijkt Bea nooit zo lief in het echt naar u? Als jullie samen zijn, klaagt en zaagt die alleen meer? Of lijkt het toch? Of zo lijkt het toch? Nee, ze klaagt niet veel hoor. Ze klaagt echt niet veel. Het is een schatje van een patatje. Echt waar. Echt waar. Dat is echt een hele leuke schat. Ze zaagt ook niet achter de camera's. Voilà. Ik kan er ook niks meer over vertellen. Ze helpt hier ook heel goed in het huishouden. En wow. En ze kijkt wel lief naar mij. Dan Manny. Hey Dimi, jij moet voor mij geen nieuw game uitproberen. Dat boeit niemand. Echt waar mensen, daar ben ik eerlijk. En dat boeit wel veel mensen. Dus dan moet ik ook geen livestreams meer doen. Oké, Benny, geen livestreams meer. Dus door Benny de slimste zijn er geen livestreams meer. Reacties.
Hey Dimi, jij speelt Euro Truck Simulator. Jij kunt toch niet eens met de auto ongevalvrij rijden? Wat maakt dat uit? Dat is een simulator game. Hey Dimi, jij speelt... Oké, dat is twee keer hetzelfde. Amai, jij hebt juist geraden. Ja, yay. Amber was uw liefje. Dat heb ik in de vlog van gisteren uitgelegd. Dat zou Dimi graag gewild hebben, maar die had geen mentale achterstand. Benny, daar ga ik niet over. Dan Emiel, komen de offline vlogs ooit weer online? En waarom zijn deze vlogs offline? Dat weet ik niet. Daar zijn misschien copyright claims ingedoken en al wat niet erin hoort. En daarbij is deze vlog dan offline gehaald. Dan Top G. Ruben. Saiko, ga jij wel eens naar festivals? Zo ja, welke allemaal? Ik ga echt naar geen festivals, want... Ik hou niet echt van drukte. Oké, zo echt op elkaar is het geperst. Peter Aert, hoe gaat het? Het gaat redelijk. Niet goed, maar redelijk. Dan twee reacties op een simulator game. Gameplay ETS2 Italië naar Zwitserland. Jesse Janssens, ga meteen popcorn pakken en kijk een video. Top, keihard pro, dankjewel. Dan geef ik wel een duimpje omhoog en een hartje. Dan zitten we aan vlog 1840. Vier reacties. E-mail. Jij klaagt over maagpijn, maar het enige dat je doet is choco eten en drinken. Waarom denk je dat je daar pijn hebt? Dat kan goed zijn. Dat kan echt heel goed zijn. Sorry, waar... Dan boterhamvlogs. Sorry, waar... Wie boeit jouw e-mail? Snap niet waarom dat je vlogt, mijn mening. Om te laten zien wat ik allemaal doe. Steken in mijn maag. Vraag me af hoe dat komt. Een bord van een kilo spaghetti met 500 gram kaas en cola vol om thee. Vraag me echt af hoe het komt jij steken in de maag krijgt. Ik eet heel graag een bord spaghetti, ja. Maar niet met 500 gram kaas hoor. Nee. Klein beetje kaas erop. Voilà. Keizer Gamer. Weer een nieuwe vlog. Top hè? Ja, natuurlijk. Ik weet het. Dan. Dit was dan 1841. Daar zijn vier reacties op gekomen. Benny. Wie heeft uw auto betaald en hoeveel kostte uw boeluke? Ik heb die zelf betaald met 4000 euro. Heeft die gekost... Nu heb ik die zelf eens betaald, dus ik ben daar nu ook voorzichtiger mee. Ja, zonder die ene accident al. Dan, ik heb gezegd vanaf 1 juni dat ik ongevalvrij blijf tot met volgend jaar 1 juni. Dan doe ik eens een giveaway. Voilà. Dus daarom dat ik daar ook voorzichtiger mee ben. Hey Dimi, binnenkort gaan we bouwen. Ja, oké, dus... Dat is goed dat je daar gaat bouwen, dan zetten we onze auto's niet meer op uw gras. Dan gaan we ook integraal ergens anders staan. Waarom koop je jezelf geen wasmachine? Heb je je auto's niet lang genoeg voor jou gezorgd? Jawel, maar hier is te weinig bergruimte. En kom nu niet vertellen dat daar geen plaats is voor is om wasmachines te plaatsen. Want al uw medebewoners hebben wel een wasmachine staan, Stoefen. Is niet waar. Is niet waar. Waar? Ik ken nog twee geburen die hier ook geen wasmachine hebben staan. Punt. Studio Jo. Man. De laatste tijd weer saaie vlogs. Deze. Ah, ja, oké. Okay. Bye Studio Jo. Daar reageer ik niet op. Dan eindelijk een Studiokok vlog. 1842. 7 reacties. Amai. E-mail. Zou je jaloers zijn als je Chrisje een liefje zou krijgen? Nee. Ik zou juist blij zijn. In de plaats van uw sigaretten zelf te rollen, wel veel goedkoper. Ja, ik weet dat dat veel goedkoper is, maar ik kan het niet zo goed. King Place heeft de beste frietjes. Dat is wel waar. Koop u ook een simulator met Nalu's in op te vangen, zodat je een echte realistisch wordt. Ha. Leuke video, Dimi. Doe zo verder. De video's worden steeds beter, ja. En ik heb hem nog altijd, hè, mensen.
te sturen. Woehoe! Moet die gewoon continu monteren op mijn bureau. Ziet, hier zit zo'n dingetje. En dan kan ik, ja, zeg het, Euro Truck Simulator 2 spelen. Nice! Dankjewel. Is Bea zwanger? Nee, Bea is niet zwanger. Oké, okay, en dan hebben we nog de laatste vlog. Vlog 1843. Het is Kenny. Ik denk dat je de vraag toch niet 100% begrepen hebt. Voilà. Let's go kijken. Oh, kut reclam. Gelijktrekken voor gehuwden en alleenstaanden. Niet ah, ja, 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 oké, okay, ik snap hem. Ik snap hem nu wel. Dus deze vraag snap ik nu wel. Met gehuwden heb je toch meer geld dan alleenstaande. Dus ja, daar moet ik klemmetje met klek trekken. Ja, daar ben ik dus wel eigenlijk akkoord mee. Dat is een foutje van mij, ja. Ik denk dat ik ben daar helemaal akkoord mee. Echt helemaal akkoord mee. Waarom? Dat is mijn mening. Stel dat er een serieuze ruzie is ontstaan. En er is dan een miskraam gebeurd. Waardoor dan toch het kind geboren wordt als... ja, met beperking. Zou je graag geboren worden met beperking? Ik denk het niet. Ik denk dat je ook liever dat je heen bent gegaan. Dat je dan altijd op hulp moet vallen. Dat is ook wel een klein beetje wel waar, hoor. Ja, daar heeft Kenny wel gelijk in. En dat is ook recht ook mijn mening. Dan boterhamvlog. Amber is geen ex van u. Waarom zeg jij dat in vorige vlog? Ha, bericht van Amber, mijn ex. I don't know. Waarom de hele tijd kutmuziek over uw praatstuk? Nu verstaat ik niets van wat je zegt. Oei. Ik ben met de grote koepel. Daar zit een klein foutje in. Ja, oké. Okay. Goed gevonden. Mijn zegens om daar op te hameren. Dankjewel. Dan Emiel. Was Bea haar nooit? Jawel. Jawel. Bea was haar om de 2 dagen. Dan Lucas. Linkse rat, geen notie van hoe het land werkt. Met mensen met dezelfde mindset als jij gaan we regelrecht de dieperik in. Ik ken helemaal niks van de politiek, dus ja, dan gaat allemaal rechten de dingen te grond zijn. Maar ik ken echt niks van politiek. Ik ben er niet mee bezig, dus ja, sorry als ik op de verkeerde heb gestemd. En mijn gast, uw tanden zien bruin en geel. Ja, oké. Okay. Als jij naar het leger zou moeten gaan, zou jij elke dag blij tegelijk een klein kind en nu zeggen dat jij een jongen naar het leger moet gaan? Denk eens na, je zou daar geen dag overleven. Wie niet probeert, wie niet waagt, wie niet... Ja, oké. Okay. Hoop, als die ooit kind krijgt die jaren van zijn jeugd mag gaan doorbrengen daar. Ah ja, nee, dat wil ik ook niet. Amai, je zit wel zielig zijn ventje. Iedereen moet geld geven, maar zelf zit je gierig om zelf wat geld te geven. Je zit een rode trui shirtje niet waardig, maat. Enige reden dat jij dat doet, is om te doen alsof je verpleger bent, maat. Je zit juist niets waard, maat. Ik ga sowieso zeggen, ik ben logistiek assistent bij, zeg het, bij de Rode Kruis in Alken. Bij deze weet je dat. Bij deze, dankjewel om naar de Q&A te kijken. Vergeet geen duimpje omhoog te doen. Vergeet hieronder aan niet te abonneren op mijn kanaal. En vergeet ook niet op het belletje te drukken. Dan blijf je op de hoogte op wanneer dat er een nieuwe vlog, video of een livestream is. Ik hoop dat jullie van de Q&A hebben genoten. En nu ga ik door. Salutjes. Yo.